single, verhaal, vertel. Ja, het is een heel mooi, het is eigenlijk een mooi verhaaltje. De mix heb ik van de week binnengekregen van mijn nieuwste versie wat opname is. Dat heet Femke Famke. En het is een levensleertje, een romantisch versje. Nou, dus een glasje wien op een bank, nou, je mag het gewoon jaren. Maar het is het bijzondere vind ik toch wel is, los van het feit dat het gewoon heel mooi inspelen is, ik door Hubert Heringen is dat ik betocht van cd-singeltje, ja, dat smiet voor mij net volop. Die Rolls Royce die ik nog steeds net heb, die komt er ik net. Maar ik denk misschien is het een goed idee om het opbrengst van het singeltje te jaren een Giro 444 voor Nepal. En mijn streven is om in ieder geval 100 singeltjes te verkopen en dat er wat geld extra kan. Ik weet wel dat het natuurlijk lang net genoeg is. Maar ik denk de aandacht is nog net fut van Nepal en dat maak ik vooral net futterijtje. Dus ik denk, ik smiet er een baltje op, cd-singeltjes smiet ik op. En ik wil graag een die aanbieden. Wat kost die? Want dan kan je staan de meidje kennen wat geld hoor. Ja, mijn geld, de verstuurskosten daarbij komt erop achter een heel. Maar als me zag, bij mijn kabels is het een heel. Ja, maar ik ben al ik word net handelijk. Dat is gewoon een tientje van me. Jouw meneer rekening noem maar straks maar even. Ik maak het even door. De boer, ik leer hem even zien. Eerst nog even naar het nummer daar. Zit daar nog een verhaal achter? Ja, er zit een heel iets verhaaltje achter. Ik ga nooit weten dat de naam Femke gewoon Famke betekent. Ik denk Femke Famke, dat vind ik een heel mooie combinatie. Ik heb er ook al reacties via de mail op gekregen van Femkes die een CD besteld hebben en die zei van, oh, mijn man neemt mij altijd Femke Famke. En dat soort reacties kreeg ik op binnen. En de inschrijving is nog net los, maar de bejuist al een heel soort bestellingen binnenkomen gelukkig. Dus ik denk dat ik jou een postzegels plakken moet. Kijk ze dat er ook? Ja. En dan maak ik morgen nog naar net heeg in Verwert. Ja, maar dan mag het nog aan. Dat doet weer een optreden. Prachtig mooi zaaltje van Bob de Boer. Dat is in Verwert. Dat heet het heeg. Dat is een zaaltje. Nou, 30 man. Ja, ik denk dat dan is het uitverkocht. Misschien dat er nog een paar besteden willen, dan kunnen misschien 40 in, maar dat weet ik net. Er zijn nog kaarten voor. Bob Koersel, je net komen, maar die is verhinderd. Maar ik moest even reclame maken voor hem even natuurlijk. Ben wij voor je. Bob, we komen eraan. Ja. Kun je het even via die Facebook-site doen of maar het via Bob? Via de Facebook-site kies wel een linkje naar hem daar. Ja, precies. Ja. Maar even Adrie de Boer op ziekje. Facebook, het gaat je wel via social media. Ja, dat is het ei van Columbus in de Burg, hè. Goed, single. Ek via die Facebook te krijgen? Ik via mijn Facebook, ja, gewoon via de mail, maar ik via de website. Ja. Dus het handigste via de website, dan krijg ik het adres direct erin bij. adriedeboer.nl. Zoiets. Adrie, net IE, maar gewoon I. Adrie-boer.nl. Nou, best heel makkelijk, ja. Dan help je hem dus Nepal en die mensen gaan het meer als nodig. Ik vond het gek dat Swiss Bill lekker omhingen. We gaan natuurlijk een DJ en met Mike het plaatje kunnen draaien, is het net? Ja. Ja. Nou, je komt het. Het heet net Mike. Femke Famke, je redder. Femke Famke, sjocht trainen op die wang. Du bist teleurgesteld en bist ek nog bang. Er komen greven nieuwe tijden aan. Femke Famke, nieuwe tijden aan. Femke Famke, wat zil in de komst jaan. Wat wie is west, dat kist niet meer ontwaan. Maar was geluk, dan ben ik er voor die. Femke Famke, ben ik.